gaan kijken hoe het zich gaat voorspellen. De 17 Fabian Doodjes niet te vergeten. Dat zijn toch een beetje de mensen, de nummer 2, de 17 en de 14. Daar houden we in de gaten en dan gaan we. Een hele goede start daar. Een hele goede start. Van de nummer 46. De 14 Portijk. Ja, dat gaat daar aan de binnenkant, maar aan de buitenkant. Wie gaat daar aan de buitenkant? Dan is het Fabian Doodjes die daar de pak. De kop pak, maar aan de binnenkant. Ze komt er weer bij hoor, de dame. Wat een lef zegt, die draait de gaskar goed los. Het is het derde land, maar het gaat steeds beter zeg. Het is hartstikke mooi. Portijk, tegen dit Hensen. En aan de binnenkant is het Hensen die naar de kop gaat. Dan op de tweede plaats Fabian Doodjes, de derde plaats is de dame. Maar die niet van een beetje naar die tweede plaats gaat. En ze houdt het gas erop op de lengte. En dan helemaal aan de buitenkant op de vierde plaats eens even kijken. Dat zal de nummer 2 zijn, Trumpen Hoeven. En die moet echt zijn best doen om bij te komen. Maar het is de nummer 2. Dan is het de derde keer, dan is het de derde. En dat was de 2. Dus dat was heel mooi. We gaan kijken hoe dit dan ontwikkelt. Het is nog in ieder geval de dame Turkje Portijk die daar de 2 heren achter zich weet houden, maar die gaat echt in de aanval. Maar zij geeft het niet zomaar gewonnen. Nu aan de bovenkant gaat Tunkenhoeven en je moet daaruit kijken, bijna het slippertje. Dat kost er bijna de derde plaats. Maar is het heel afgezakt. Ja, vierde plaats. Want het is nog steeds Fabian Doodjes die de derde plaats. Maar nu in de laatste bocht pakt hij de toch buitenom Tunkenhoeven. Heeft het iets hogere snelheid. Maar aan de kop, kijk eens hoor, hij loopt aardig weg. Fabian Doodjes, die gaat echt de finish houden. Want dit is hem al, dit is de finish al. Het is Ken Mensing die daar de eerste plaats pakt. Dan de dame.